Bij twee gezinnen in Urk zijn de mazelen vastgesteld. Volgens de GGD gaat het om 1 volwassene en 9 kinderen, van wie 3 kinderen ingeënt zijn, de rest niet. De GGD gaat mensen in de directe omgeving inenten of antistoffen geven. De laatste uitbraak van mazelen in Urk was in 2013.